Welcome, this is the energy vibration lesson for the full moon for the month of January 2020. This is voor de aarde element mensen, voor de stier Maagd Steenbok mensen. Dames en heren, bedankt voor de terugkomst en we gaan even kijken. Nou, voor de stiermensen, jullie hebben de tweede house. Okay, that is your house. That is the house van financial investment, business, money. That is the steer mensen house. De maag heeft de house, de sixth house. Okay, niet vergeten Maagd mensen, je heeft de sixth house. Voor de Steenbok, je heeft de tiende house. Okay, and that is the house van your reputation. Okay. Dus, dames en heren, for the rest van de houses, that is what affect you. Issues that affect you in the rest van de house affect iedereen. Omdat dit is een collectieve lezing. Als we bekijken de self, de eerste house of self, ik zie dat sommige van jullie radically gaat een issue of een situatie weghalen. Dus is transformatie voor jou als een persoon. Dus je kan je haar nieuw doen, je kan een nieuwe verf, je kan plastic chirurgie. Maakt niet uit, maar als je hebt een issue met een ram, omdat dat is de house van de ram, je gaat deze ram radicaal, omdat Pluto komt, om deze ram dat sta je vast of sta je te blokkeren, deze persoon wordt radically uit je leven weggehaald. Oké, dus ik ken dat iemand heeft je iets deceptive gedaan en dat soort of ding en je gaat even de persoon afsluiten en niet meer, geen communicatie met deze persoon, dat soort of situatie. Oké, alright. Dan gaan we verder en kijk de house van je financial stability. Het is zeer positief voor jullie aarde mensen. Vanwege doordat sommige van jullie gaat even samen gaan werken aan een project of zo en het wordt een zeer succes. Oké, jullie gaan samen werken aan een project en het gaat zeer succesvol. En dit is best wel positief. Positive alignment of energy komt op. Als je maakt niet uit wie je bent, maar je bent een aardige persoon en je werkt op de zaak of je gaat iets bouwen samen en iets invent samen en werkt samen met een vispersoon. Het wordt best wel goed. Venus, liefde. Stiermensen, je wordt verliefd op een vismens. Oké, so jullie stiermensen worden verliefd op een vismens en jullie twee kunnen samen in zaak gaan. Oké, en dit is best wel goed. Geld ziet goed uit, maar ook liefde voor de stiermensen. De derde house is het house van environment. En ik zie dat de stiermensen gaat verhuizen. Voor de rest van jullie stay put. Maar stiermensen, je gaat verhuizen van baan of verhuizen van huis. Dus jullie stiermensen, ik zie een verhuizing. Dat gaat hier binnenkomen voor jou. However, dat verhuizing komt op in je leven. Ik zie verhuizing komt hier op. En dat is in de environment, dat is op de workfloor. Maar het heeft mee te maken met de stier. Misschien de Steenbok ook. Maar ik zie de kracht komt op voor de stier. Oké. De energie van de Steenbok. Nee, maar de Steenbok misschien helpt de stier om even een nieuwe plaats te vinden. Of een nieuwe plekje. Een nieuw werk. Of vind je balance in een nieuw werkomgeving. Oké. Dan hebben wij een genezing tussen u en een Leo in je familie. Een genezing tussen u en iemand dat is ongetrouwde in de familie. Een genezing tussen u en een zus of een broer of dat soort of ding in de family, oké? Dus whatever the issue of the situatie is, ik zie genezing komt binnen. En whoever this genezing komt in the family, it can met u en een Leo in de family, dat daar komt een genezing tussen jullie twee, oké? Geluk komt in vriendschap,
Daar is waar je geluk ligt. In de vijfde huis. In vriendschap, passie. Mensen dat je kan goed op skit weten. Sommige van jullie, als je hebt een kreef in je leven, dat is een goed vriend of vriendin. Die brengt je geluk in je leven. Misschien het was iemand die zit je tegen te werken nou. Die gaat even omdraaien en gaat je helpen. Oké, dat is een beetje raar opzetting en een raar dingen dat gaat gebeuren. Dus vriendschap met de kreefmensen gaat je steunen en geef je geluk. Als we bekijken jullie maakmensen, ten eerste jullie maakmensen gaat even connecten met een Steenbok. Nou, deze Steenbok gaat jullie maakmensen even helpen om vooruit te gaan in je leven en dit wordt zeer goed. However, deze Steenbok of je boss, ik ken een Steenbok of ik ken je boss, gaat je helpen. Die gaat je helpen de juiste richting op te gaan. En dit is best wel goed, omdat als aarde mensen helpen elkaar, especially op een richting of gaat samen met elkaar werken. Dat is altijd zeer, zeer positief. Want weekends doordat die brengt een balance in je leven. En die balance houdt heel veel issues en situaties. En die laat je even zien de juiste weg te bewandelen of de juiste weg te gaan lopen. Dit is krachtig. Dus Maagd, je wordt geholpen door je wordt echt geholpen door een Steenbok of door je boss. En die gaat je geluk geven in je leven. Nou, mensen in relaties onverwacht. Misschien komt een boodschappenman in je leven terug. Of een boodschappenman of woman. Misschien heb je iets fout gedaan. Maar dit heeft mee te maken met huwelijk. Het is de huis van de 7 house. Het is de huis met huwelijk. Misschien ga je scheiden en deze boodschap gaat je geven wat je wil. Whatever and whoever deze boodschappen komt op in je leven. Het komt op in een positief, want deze boodschappen onverwacht iets. Misschien doet ze iets verkeerd en dan krijg je vergoeding daarvan. Weet je, ze heeft iets fout gedaan en die vrouw wordt aangepakt en een huge vergoeding wordt uitbetaald van weekends doordat ze wil. Niet de mensen weten precies wat is gebeurd, oké? En een huge vergoeding wordt uitbetaald aan u. Dus dit is best wel goed. Dus maakt niet uit. Ik ken dat je gaat gescheiden van een boodschappersoon. En dit is gebeurd. Als we bekijken de house van intimacy. Ik zie dat sommige van jullie hebben zoiets als je droomt over een waterman mensen. Oké. Sorry. Je droomt over een waterman mensen of deze persoon droomt over jou om in een relatie te zijn. Sommige van jullie komen achter dat een nieuw contract wordt getekend. Je gaat even samen. Misschien ga je niet werken voor waterman mensen, maar misschien een waterman mensen ga je helpen. Maar ik zie daartussenin ik ken een waterman die is dichtbij de cups van de vismensen, oké? Dus ik zie dat soort van connectie. Misschien heb je een affair met deze persoon, misschien this person, maar misschien is een nieuw contract wordt aangetekend met u en deze persoon. En dat is best wel goed, omdat als je realiseert de vismensen en de kreef gaat jullie helpen in deze periode in financial of however het komt op in het leven voor jou. Oké, dus sommige van jullie misschien hebben een affair met een waterman of een vispersoon. Dat kan ook. Nou, in de 9 house is de house van buitenland en dat soort van ding. Dus sommige van jullie, als je werkt met een bedrijf overseas of je komt in aanraking met een bedrijf overseas. Ik zie dat het Scorpionnetje heeft deceptiveness gedaan. Tegen je bedrijf of tegen je werk overseas. En ik zie dat een radical verandering
kom op, omdat ik zie transformatie. Ik ken ook dat als je hebt een bedrijf in het buitenland, je hebt mee te maken met een scorpionnetje en misschien ga je even deze scorpionnetje vervangen met iemand anders, vanwege doordat je realize, dit is niet de persoon dat ik wil mijn bedrijf runnen, of deze persoon heeft niet de quote opgebracht, de omzet wat ik wil. Dus je gaat er veranderen met deze persoon. Dus het is dat sommige van jullie connect met een scorpion en there is a radically verandering dat komt op voor deze scorpion. Nou, maakt niet uit. Het heeft mee te maken, als je studeert en dat soort of ding, dat persoon komt op in je leven. 10th house, de 10th house, het is fabulous, omdat voor jullie Steenbok, ik zie dat, voor jullie Steenbok, ik zie echt dat een tweeling gaat geluk aan jou geven, oké? Dus whatever the issue en de situatie is tussen u en een tweeling, de tweeling gaat je reputatie genezen, oké? Dus het is zoiets als mensen hebben je reputation kapot gemaakt en een tweeling brengt het terug. Voor de rest van jullie, ik zie dat de Steenbok gaat even jullie steunen om je reputatie te herstellen in dat soort of manier. Dat echt, die gaat je reputatie herstellen. En dit is best wel goed. Dus positive alignment van energy komt op voor jullie tweeling. En de tweeling gaat je geluk even terugbrengen in je reputatie. En dit is best wel goed. De health house, de house van de waterman. Sommige van jullie, whatever issue you have with de waterman, ik zie dat je gaat echt positief communiceren. Als er was een ontrek tussen u en de waterman, je gaat even positief communicatie worden sluiten. Vanwege doordat ik zie dat een tweeling gaat je helpen om even een issue of een situatie aan een weeskal gaat je ook helpen om een issue of een situatie even in balance om te brengen door de deceptiveness dat is gegaan en is gespeeld, oké? En ik zie echt dat deze tweeling of deze persoon gaat echt een balance even gaan brengen. Dus whatever de issue is met een waterman mensen, ik zie jullie aarde mensen, gaat zo keihard communiceren en je gaat even deze overkomen, deze issue met deze waterman mens, oké? En de laatste house is de 12th house. En ik zie dat sommige van jullie realiseren dat een genezing en jullie maag val in de 12th house. En jullie maag gaat even realiseren dat dat is zoiets als je moet karma's gaan clearen. Dat soort of issue, situatie. Het is van de Akashic Records. So it says, jullie maken mensen, en dat zeg ik ook, ga eens even terug naar de jaarlezing, omdat jullie maken mensen, gaat even kiezen een spiritual bond om even te balanceren. Dus je gaat even iets voor jezelf doen en het is zoiets als je gaat dieper in de spirituality, de unseen. Je gaat op zoek naar jezelf. En daar is in de house van de 12 house waar daar komt genezen. Dus je werkt met de unseen, omdat dat is de house van de Neptune. En je gaat even met de unseen. Dus dit is zeer, zeer positief, omdat is de house van de ascendant. En wat dit betekent is dat je gaat even terug naar je ik om op zoek naar informatie, wijsheid. En this is good. Dames en heren, ik wens jullie een prettige volmoon voor de maand van januari. Het is echt niet slecht. Het is zoiets als een nieuwe start is gegeven aan jullie aarde mensen. En ik moet best wel zeggen, namaste, tot de volgende keer.